Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Er wordt bij mij door jurkje in de loften, dus jongs in zang zo vrij, oer meesken geroften, dus jongs die droog de tijd, dus jost zo vier zo wiet. Dat fleurig vogellood, die blieren jurke klanken, mijn eren drink het in, als kostelijke dranken. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jort bij mij een bijzondere gast om de tafel vanuit een nieuwe studio, zet ik er maar even bij. Het is even wennen bij deze hier op importeren. Het is Beert Oosterhaven en die hebben vaak de gast. En meestal gaat het dan om een speciaal onderwerp. Dan gaan we het over een festival of over bijvoorbeeld Frieske groepen, Friestalige groepen. En hier gaat het over de Bernlef-prijs. Een aantal keren is deze prijs al Utrecht. Het verhaal achter de prijs en natuurlijk het verhaal van Bernlef zelf. Kan Beert zelf, denk ik, beter vertellen. Mooi dat je er bent. Welkom trouwens, Beert. Ja, hartstikke fijn Willem. Dat Hoe we is erin bijpraten. Het gaat met mij hartstikke goed, jongen. Ja, dus ik ben een soort vorige pensionado. Dus Bevalt dat wat? Dat valt mij allemachtig goed, ja. Het is alleen zo, het is al je drukte. Ik ben aan het verbouwen en zo wat heen. Dus er gaat van alles bij. Maar gelukkig, de muziek die scoort mij overal terug heen. En vooral de skiertnis van Frieske en Friestalige muziek. En we zijn nu daar met Ierold. Een nummer wat ik deels over Bernlef gaat. Ja, ja. What's the story? Nou, dat verhaal dat heet Bernlefs Klachten. Dat is dus een tekst van Piet Jan Sikker, maar muziek van Nanne Kalme. En toen zei het zeker uit terug Ierold. En eigenlijk is die titel, Bernlefs Klachten, exemplarisch voor het programma wat wij goed maken en wat wij door hebben willen. Want het is namelijk zo, op 6 januari van dit jaar is hij neus geworden door Stichting Friesland Pop. En daar hebben wij het op zo'n 20 december 2023 in de Noordewien wijdwijd gewoon. Op die dag, 6 januari, is weer een verskaat van Frieske Pop Awards Takent en Utrecht. En daar wie ik de provinciale Bernlefprijs voor verdiensten voor de Friestalige muziek bij. En dit keer weer de prijs voor Nienke Laverman van Weidem. En wat mij waarom komend op de Bernlefs Klachten nou heel slim steurt het, dat is dat er zo'n bedroefd beetje publiciteit west het om die Bernlefprijs heen en het feit dat Nienke Laverman die prijs kregen het in 2023. Ik heb er niet door lezen in de Leeuwarden kranten. Ik heb er amper wat door lezen op de site van Friesland Pop zelf. En deze omroep, werd we dit programma van maatje, het hier alleen maar een kwaad berichtje. En ik vind dat eeuwig schande. Want een artieste van het formaat en een statuur als Nienke Laverman, die ik landelijk heel wat onderwijs timmert, die verdient het volgens mij volle weer omdenken voor het feit dat ze die prijs kregen heeft. Het is dus dekselse spietig dat de Bernlefprijs verworden is. Ik neem het maar een zuurtje bij de boodskappen van alle orenpopprijzen die het Friesland Pop jaarlijks takent. En dat het niet het doel van die prijs was. En daarom wil ik in deze aflevering stilstaan bij dat oorspronkelijke doel en de skiertnis van de Bernlefprijs. Eerst vertel ik eerst wat Bernlef wie. Nou, waar de prijs dus neemt is en wanneer en waarom de prijs in het leven roepen is. Maar nou eerst muziek van de allereerste winnaar van de Bernlefprijs. Op 21 november 2002 kreeg de groep Reboelje die allereerste Bernlefprijs Utrecht op het provinciehuis in Leeuwarden. De jury, met daarin radiocorrivee Wim Bloemendaal van een VPRO en oud iPop-voorzitter Lisbeth Bonnema,
kende de prijs Douta voor het hele oeuvre van Rebouilje Ondanta. Want de groep die bestierde nog in 2002. Een goed jaar voor het winnen van de Bernlefprijs kronk Rebouilje op woensdag 26 september 2001 in het nieuwe gebouw van de gemeente Woensdeel te Witmarsum in dit nummer. Woensloon, jouw het kleur, deel 2. Gedag sneeuw, sangrize vogel, litigeren en wees die ene. Die horen ze al die oren, door te zwemmen in de stream. En dit kruts en mij uit schoenen, nekend zonder kleren. Je vaart is door te steen, jou het kleur. Rebouilje en het nummer Woensloon komt van de liednemige CD van deze fantastische Friestalige band. 2 leden leven helaas niet meer, onder andere jonger Marius. En is Vlinier verstaan. Dat is een groot gemis, vind ik, voor de Friestalige muziek. Daar praten we over, omdat het over de Bernlefprijs gaat. En de Bernlefprijs probeert toch programma's, bands, muzikanten een beetje in het centje te zetten die in ieder geval de Friese taal promoten, om het helemaal heel plat te zeggen. Beert Oosthaven, dat doet het verhaal. En ik vond het wel een terechte opmerking maken. Er is weinig omdenken van. Hè? Staat het wat hoe deze tijd eigenlijk waarin we leven? Of Ja, er is dan leidt hem dat hoor. Ik weet niet wat het is, maar er is een soort. En het is in de popsector is het zo, voor elke skate die slecht is wel een prijs. Hè? En die wordt aan takkend. En omdat er zo'n soort ben, is er nou van vierste min omdenken van. Nou, fijn, daar gaat het over in dit programma. En dat zei het al. Rebouilje, dat we dus de eerste Bernlefprijswinner in 2002 en wij draaien een nummer van de CD Woensloon uit 2001. De gemeente Woensdeel die bestiert toen nog. In 2001 is later opgegaan in Zuidwest-Friesland. Er staan 10 nummers op die CD Woensloon en dat die een verskaat van gastmuzikanten nog mooi. Onder andere de jongeressen Marieke Meijer en Femke en Sanne Hoeksma. En die laatste beide, die zongen op de tijd bij het Pink Floyd coverproject. Dat in kwarten, volgens mij, ik weer in de harmonie te zien is. En hebben ook gedaan, ik in Lietse verbonden, een paar optredens in de Bres. Hier in Ljouwert. En dat theater leidt dan voort achter de harmonie. Maar nou waarom naar de Bernlefprijs, dat wij het in dit programma dus over hebben. Het is even een wat langer verhaal, Willem, dus ik ga er maar even voor zitten. Want ik vertel eerst waar wie Bernlef, de namenjouwer van de prijs. Nou, Bernlef wie in de 8e eeuw een blinde jonger die hemzelf op een harp begelaten en vooral de lof van de heldhaftige vafaars en de Friese koningen bezong. Wij weten het eerste volle over hem, maar nevens de Vita Liudgeri trof de evangeliepreker Lutger Bernlef om zo'n 90 hinnen. De Vita Liudgeri is de levensbeschouwing van Lutger in het Latijn. Ik heb hem lezen. En de mon... Knap. Ja. Daar is lang voor zitten. Daar heb ik mijn best voor gedaan, maar dat weer voor het boek Muziek in Friesland, dat ik de eindredacteur van weer. Ja, waar is een boek, waar is dat? Waar kist dat? Die boeken die ben volgens mij uitverkocht. Die kist alleen nog in de bibliotheek rijden. In 1996 verschijnt en dat is echt het standaardwerk over muziekschieters van Friesland. En dat is in dit soort zietsprongen dan ik in. Hè? En die Vita Liudgeri, dat is het verhaal van Lutger in beschreven wordt en die is geerstald, maken door de mons Alfred. Dat wie een mons van Duitse afkomst en die heeft dat in het Latijn opgeschreven. Hij schreef er ook in dat die Lutger, die evangeliepreker dus, die hier geneeskrachtige jeften. En hij hielp op zijn manier de jonger Bernlef van zijn blinden zou. En in het openingsnummer van deze uitsturing zong in de stemmer van Ierot al hoe graag uit Bernlef van zijn blindwezen komen voor. Want hij wil zijn been, de natuur en de vogels willen zien. Nou, als dank voor wat Lutger dien hier, schakelen Bernlef daarna oer op een meer wat wij nu nemen zo'n EO-eftig repertoire. Bernlef die wierde, om samen te zeggen, eerst bekende Friese singer-songwriter. Dat wij nu in Friesland, maar ook naar Pieter Wilkes, een hele soort van hebben.
Dus wij weten nou hoe de Bernlefprijs ons in naam kwam. Maar waarom en hoe is die naam hier insteld? Nou, het wie 91 jaren van de vorige eeuw. Ik wie secretaris van de muzikologische werkgroep van de Friese Academie. Doet ik een telefoontje kregen van Kobi Laaster Ipma. En Kobi wie voor de FNP lid van Provinciale Staten van Friesland. En verkeerde ik ouders in het vermidden van de folkmuziekliefhebbers van de vereniging Tjoch. Wij hebben het daar een Schoflien, ik alles er gewoon wel omheen. Die special over het Tjoch Festival en de vereniging van Friese volksmuzikant Tjoch. En Kobi weer, zei die blikken, een groot liefhebber van de Friestalige lichte en vooral dan van de Friestalige folkmuziek. En zij hier het plan opvetten om met de Gisbert Japeksprijs voor Friese literatuur te verlieten, provinciale prijs voor Friestalige muziek in te stellen. En die kon ons weer op dat stuit, om de FNP dat idee uitruilen woe, maar een zaak die de PvdA graag ik regelen hebben woe. Ik weet niet meer precies wat de PvdA regelen hebben woe, maar het weer dus een politieke ruil om samen te zeggen, om daar meerderheid te komen. En als de FNP de PvdA daarin stiepje zoeken, dan zou de PvdA het instellen van een provinciale muziekprijs stiepje. En dan weer er de kans op een meerderheid in de steden van Friesland om die prijs in die het instel te krijgen. Maar voor de wissigheid vreeg Kobi Laaster nog wel even de stiepen van de Friese Academie. Dat we doen nog een renommeerde en gezaghebbend instituut. Misschien is dat nou wel, maar ik werk er al een kortje net meer. En daarom dus dat telefoontje naar mij daar. Doet ik Kobi haar idee in een keerkomst van de muzikologische werkgroep op het parlement bracht, wie die daar vlak voor, om Kobi haar initiatief te stiepen. En de werkgroep verklaarde haar zelfs om, mocht het teruggaan, eventueel het reglement van de prijs te maken. Nou, je had ik nou op het toekomstjaar ongaande terug het provinciaal apparaat heen krijgen van dat reglement ingaan. Eerst weer muziek van een Bernlef prijswinnaar. In 2005 werd de prijs toegekend aan Henk Alkema van zijn opera Bonifacius. Dat was dus geen lichte, maar moderne klassieke muziek. En onder dat genre kon de prijs, nevens het reglement, ik kom er hierna dus nog op, echt toegekend worden. Omdat ik, als heker hier bij de Omroep Friesland daar me instem, skil graag aan rieke programma's over klassieke muziek in en uit Friesland maken wil, liet ik Henk Alkema zijn klassieke werk hier nou even gebeuren. Ik liet wat jaren van Henk Alkema als liedecomponist van Hessel van der Wal. En dat in dit nummer van Hessel zijn cd Sa uit 2000. Tjen beter witten in. Plakken van alle flaters die ik maken, vol net in het vooral kant en kleren, bezochte pleisters accepteren, want dan wil ik mijn eigen paden ziekje beter witten in. Al mij dat vaak een doel hof, likje beter witten in. Geen orde, geen plat worden paden, geen wissigheid in skin. Ik ben mijn eigen barricade, tje beter witten in. Tje beter witten in. Ja, ik werd christen-democraten, zaljoend in haar eigen praten. Of dus aanneem de liberalen, die het graag us heer en veer bepalen. En dan de arrivière socialisten, tje beter witten in. Lid haar idealen kistetje beter witten in. Tje beter witten in. Hessel van der Wal, tjen beter witten in. Hij won, Hessel van der Wal, ook de Bernlefprijs. En dan gaat het het oer. Bij Oosterhaven doet het verhaal. Hoe die Bernlef, wat is daar nog van oer aan? Hiette hij letterlijk Bernlef? Ik mag die eerst even herstellen wel, want het wie net Hessel van der Wal die de Bernlefprijs toegekend kregen. Door in 2005, maar dat wie Henk Alkema. En Henk Alkema, dat wie de componist en ik heel lang de begeleider van Hessel van der Wal. Dus, en maar nou even op je vraag waarom te komen, we komen direct nog even op Hessel en op Henk waarom.
Ja, die Berlef, dat wist eigenlijk niet, die tijd. Dan is ik zo zo'n jontig in en zei, waar komt die naam bij? Maar waarschijnlijk komt dat uit het Oud-Fries van Bern. Dat is gewoon wat wij nooit nog kennen als Bern. Maar Lef, dat zal nog van leven west hebben. Dus het leven Bern, dat zal het west hebben. En hij is bliem binnen. En waarschijnlijk is het een rol spelen in de namenjouwing van deze poppen. En dan is hij Berlef Bleu, het leven ben. Want Lutger hem van zijn blind genezenkoe. En hij, steeds maar christelijk repertoire begon te zongen. Dus daar zal het ongeveer wel komen. En ben er dan nog geschriften ergens? Nee, want letterlijk papier ergens? Maar het was eigenlijk in die tijd weer de enige die het scrollen kon. Ik neem de Alfred alle scrollen in het Latijn van de Vita Lugeri. Het waren alleen de geestelijken die het scrollen konden. En misschien een enkeling van de Hegerein. Misschien weer door het algemeen gewoon analfabeet. Dus wij moeten het hebben van oerlevering. Zat die trots aan zijn mond, zoals Alfred op schrift stelt is. En wat hij op schrift zet, daar zal ik een soort dingen in staan die fictie binnen. Maar we krijgen dan toch een beeld hoe zo'n Lutger door die Friesland het evangelie bracht heeft. En wat hij dus al in mooi maken heeft. En hij houdt zelf dus bepaalde plakken noemen. Werd het wie en zo. Dus ik werd zijn bekoor moeite hebben, Berlef en Lutger, dat we dan in Greensland wat doen nog bij de Friesland hadden. Wist je? Dus dat zit allemaal in muziek in Friesland. Daar heb ik dat al wie het weinig in beschreven. Maar daar moeten wij het van hebben. Dus de enigen die doen schreeuwen, steeds maar in die metsie, dat weer de monsen. En die dienen het in het Latijn. Dus de volkstaal, we doen nog net in tel. En Griff het Berlef wel in de volkstaal zong, in het Fries verzeld. Want ja, dat zijn publiek weer Friestalig. Maar dus een heel soort informatie is daar net hoe het vinden. Dat moeten wij aannemen en uit circumstantial evidence, steeds maar moeten we denken eerst al. Ah ja. Wel een mooi verhaal. En we hadden een mooie prijs om te tanken. We hadden een hele mooie prijs om te tanken. En die prijs is prachtig dat die daar nog neemt is vanzelfs. Ja. Maar ik kom nog even waarom op Hessel van der Wal. Want die zijn prachtig genoemd. Het zijn beter weten in. Dat we ze krijgt jaren leren. Wat dus een compositie had van Henk Alkema. Nou... Hessel van der Wal is op 3 februari 2012 verstoren in Bakkeveen en hij wie op 20 juli 1938 in Wommels binnen. Hij is dus 73 jaar oud geworden. En ik heb Hessel gauw eens optreden, jongen. Met die letter Berlef-prijswinnaar Henk Alkema aan de piano. Dat was echt een fantastisch duo. Henk was een geweldige pianist. Hij had heel wat in het cabaret als begeleider actief geweest. Maar in het noemen dat wij dus niet correct hadden, was Hessel van der Wal net begelater Henk Alkema, maar terug de Grenzer Martin van Dijk. En Willem die kist ook Griffik wel als de pianist in het tv-programma Met het mes op tafel. Ik heb hem juist nu nog op televisie gezien. Dus. Maar goed. Ik hier voor de muziek al zijn dat ik nog wat zeggen hoe over het tastoon komt, maar vooral hoe het terug het provinciaal ambtenaarapparaat krijgen van het reglement van de Berlefprijs. Nou, dat wie Willem 91 jaren en in de eerste 2 jaar van deze eeuw een hiker was, die blikken. Liekes jij er al zijn. En Harkes, ik ging er nog maar weer even van zitten. Wie de muzikologische werkgroep van de Friese Academie op fysiek van FNP-initiatiefneemster Kobi Laastra om het reglement voor de prijs te maken, voor die Berlefprijs. En na een paar keer komt hier de werkgroep het reglement al klaar. Dat reglement verzeert erin dat de Berlefprijs, krijgelijk als de Giesbert Japeksprijs voor literatuur, 1 keer in de 3 jaar uitgereikt worden zoeken. De ene keer voor lichte Friestalige en Friese streektalige muziek. En dan vooral vocale muziek zelfs. En de andere keer voor klassieke Friestalige of Friese streektalige muziek. Op zo'n wijze kon de prijs dus 1 keer in de 6 jaar voor een genre won worden. En daardoor hoorde de Berlefprijs wat exclusief. Koest hem dus van zowel lichte muziek als klassieke muziek ommers maar 1 keer in de 6 jaar winnen. Het moest een prijs met statuur, prestige en allure worden. Nevens de Friese Academie en ik nevens initiatiefneemster Kobi Laastra. Likwijls,
doet ik het reglement voor de Bernlefprijs uit naam van de muzikologische werkgroep en de Friese Academie. Want die laatste instantie zo zwaar dat er 1 keer in de 3 jaar een zaakkundige jury van 3 personen gesteld werd. Doet ik dat dus naar het provinciehuis stuurt hier. Toen waren er tijden helemaal niet. Het wie in 2001 dat het reglement voor de Bernlefprijs al op het provinciehuis lag. Bij de eerste keer het takkennen van de prijs in november 2012 aan Reboelje, we hebben het er al over gehoord, hier de jury het zelfs zonder een officieel door de provincie Friesland versteld reglement van maken. Die jury had haar doel baseren op het officieuze reglement dat de muzikologische werkgroep van de Friese Academie maken hier. Doet er in 2004, dus 3 jaar na de provincie het reglement van de muzikologische werkgroep / Friese Academie inkregen hier nog altijd geen officieel door de provincie vastgesteld reglement wie en de prijs in 2004 werd takkend worden moest, ondernaam de destijds deputaire van cultuur, Bertus Mulder van de Partij van de Arbeid, actie. Nooit er informatie inwoon hier bij zijn ambtenaren, Schiller, de wetenschappelijk directeur van de Friese Academie, Dr. Lambert Jansma, maar het verziek om op het provinciehuis te komen om over het reglement van de Bernlefprijs te praten. Want dat hier, nevens Mulder, de Friese Academie nooit leveren. Om een lang verhaal kwart te houden, Lambert Jansma kwam bij mij, kreeg 2 kopieën van het reglement, plus de bevestiging dat in 2001 op het provinciehuis inkomen weer mooi, en zette aan naar Bertus Mulder op het provinciehuis. Daar aankom ziet de verantwoordelijk provinciaal ambtenaar al bij Mulder en kon het oerlis tussen provincie en Friese Academie over het reglement van de Bernlefprijs beginnen. Likwijls, vat Lambert Jansma wat Sissekoe helle Mulder het reglement van de Bernlefprijs, dat dus al 3 jaar op het provinciehuis lag, uit het laad van zijn bureau waai. Een oorambtenaar hier hem dat correct voor de geerkomsten doen. Willem, ik wil dit verhaal over het reglement van de Bernlefprijs hier al even kwijt, omdat het illustratief is nevens mij, omgaande hoe de overheidsapparaten soms werken. Geneigd dat er dan onverkwikkelijke zaken als de taslagenaffaire en het leien met taskikken van yield aan aardbevingsslachtoffers in Grensland voorkomen. En nu, na dit lange verhaal, waarom naar de muziek, want Noorderwind is het laatst een muziekprogramma. Het slagen de provincie Friesland voert al net om een cyclus van 3 jaar voor het uittrekken van de Bernlefprijs aan te houden. Pas in 2010 kon de prijs weer uitgereikt worden. En voor die prijs zie je mijn persoon, Corien Steenstra en beste harkers Willem de Vries in de jury. En wij kwamen uiteindelijk uit als prijswinnaar op Pieter Wilkes. En die kregen in 2010 de Bernlefprijs voor zijn hele oeuvre en vooral omdat de Friestalige muziek zo breed op elkaar zet hier en toegankelijk voor een groot publiek. Ik internationaal. In 2010 kwam van Pieter Wilkes ook zijn tweede album met de treffelijk in het Fries oerzetwerk van Cornelis Vreeswijk uit. De Vlingerende Hollander heette die cd. En van dat prachtige album, nou dit, op de Cornelisdagen te Mozebek, Stockholm, in 2009 live opnummer Gewoon rennen op stikkende squat. Inkelt nog zwier. Ik zis het keer op keer. Maar de borgers, oer zo'n 100 jaar, ben wij er dags net meer. Dan krijg je horen, dus triester al. Lezen wij in de grond. Veel geen geld in dus just de hal. Dan heb je vrede voel. Ben er nog nachten, is er nog angst. Want ik ben nog al stil. Vol naar mijn wifke, dus je het mijn enigste verlangst. Smokkelen ze leeft je leef.
Pieter Welkens op zijn Engels, om het zo maar zo te drukken. Maar ja, heb ik in het vierde boeteloon in dit geval. Maar een mooie live-opname van het nummer Gwon, Rennen op Stikken en Squam. Pieter Welkens, winnaar van de Bernlef-prijs. Nog verzin ik me net, want ik zie het zelf in de jury. Ja. Zullen we kijken, mijn Hessel zeker even naast. De Vleende Hollander, prachtige cd, maar ik zie u 2010. We komen er dus op in verband met de Bernlef-prijs en de winnaars, het verhaal erachter. En Beer Oosterhaven. Vaak de man die al die verhalen boeken is zelf de oorzaak van de prijs, wat dat ook belangrijk. Maar ja, het is een mooie eerbetoon onder natuurlijk die Friestalige muziek. Hè? Ja, wist. En zie dit, Pieter Welkens kreeg hem dus in 2010 taak in die prijs. Door gisteren bij was dat weer nog een speciale happening in de Prinsentuin, in de Koperen Tuin. Maar Janne Witske de Vries die weer deputeren. Die prijs die waren met alle egaars waar die taak er waren echt bestilstingen van jongens, dit is een belangrijke prijs voor de Friese muziek. Daar heeft de provincie wat voor dat het allure, het statuur. Er gebeurt van alles in die muziek, maar daar willen wij als provinciale overheid één keer in de echt even weer bestilstaan. En Pieter had ook zelf dat ik aan het spelen was, weer een hartstikke mooie happening. En ja, later dan werd dat al die waar in al die prijzen die in het kader van de Friese Pop Award staan kent worden. Maar goed, ik kom maar even rond op het verhaal van Willem. Fjouwer naar Pieter Welkens waard, die dat weer dus in 2010 waard in 2014 de Bernlef-prijs staan kent aan Emiel Stoffers, de roemrofte voorman van de succesformatie De Hoenekap. Die woordpiek wie, nevens de jury, een verrikking voor de Friese popcultuur. Het is Emiel maar zijn hoenderkop verzeld slagen om een net perfast al te cultureel publiek warm te maken van Friestalige muziek. En dat is nevens mij zonder meer een verdienste. Van het krekneemde jaar 2014 aan is het organiseren van de Bernlef-prijs, ik neem het al, oergien naar de stichting Friesland Pop en waard de prijs ten alle jaren kent. Te beginnen in 2015 Willem, maar die programma Noorderwind Live. Nog gelukwensen. Ja, dankjewel. En nevens de jury draagt dat programma bij aan het verspreiden van de Friestalige en de Friese popcultuur. Als je dat is verzeld vrij algemeen zijn. En daarom wil ik eigenlijk eventjes een paar vragen aan die stellen, nooit dat je het toch kent. En dat gaat om het volgende. Wat wie eigenlijk voor de reden om mijn Noorderwind en Noorderwind Live te beginnen in de tijd? Nou, het programma op hemzelf zou ik eerst met Wim Brons dienen. En de vraag vanuit de directie van Omroep Friesland wie om een verdoet iets in ieder geval. Want we zijn echt old school. Om wat een fris, modern, noffelijk muziekprogramma te maken. Dat was een hele algemene vraag eigenlijk. En toen hier ik voor het idee, nou Wim is meer een discjockey. Ja. Dus die keer door de plaatjes. Ja. Het werkt wel in mijn formats overigens, maar goed, los daarvan. Ik heb voor zoiets van, ik wil wel insteken op live muziek. Ja. En dat komt eigenlijk weer voort hoe ik begonnen ben bij de lokale omroep van Tiet Seksterdeel. Ja. Een programma dat heette Hassenskrabje. Ja, en dat doe hier live muziek. En doe hier live muziek. Maar Stravelte en Douwe Heringa. Ja. Dus weer een heel Stalin-orgels. Dat soort bands. Ja, maar Jampie Brands. Bij de Kreidler-ridder. Ja, ja. En ik moet zeggen, toen kreeg ik de mogelijkheid, ik zei nou, ik wil wel Noorderwind doen. Ja. Maar dan wil ik elke dag live muziek in de studio halen. Oh. En dat kreeg ik voor elkaar. Ja. Nou ja, en dan kom je al gauw eigenlijk wel op de Friestalige muziek. Ja. En ik altijd zijn van, ik hoop dat Noorderwind ooit een programma wordt van meestal een cd. Ja. Dat is een leuk project. Ja. Geen Nederlands Noorderwind. Ja. Dus als een soort podium. We hoeven net het belangrijkste te worden. Nee. Maar via Noorderwind, maar even naar Noorderwind. Nou, dat is het worden. Dat komt net altijd uit. Ja. Dus ik ga voort van 2000 zijn. Ik hoop dat dit een beetje een podium wordt. Van niet alleen de Friestalige overigens, maar van muziek in de breedste zin van het woord. Maar ik ga een zwak van Friestalige muziek. Ja. Zij staan ook uit Duinzet. Ja. Dus, maar in het begin heeft het de Duinzet maar Wim Brons. Ja. Zat dat nou de laatste jaren lijkt het eigenlijk een IEMAS programma te wijzen. Dat is het met Wim kwam op een gegeven moment en toen ben ik alleen in mijn Noorderwind trok in. Dat die gewoon een verschouwing intern hier. Ja, wees. Ja. En toen zei ik, mijn koers vrij om er helemaal een Noorderwind Willem de Vries woordpiek feestje van te meidje. En nou is het zo,
nou, uiteraard heb ik dat programma altijd volgen, maar er heeft zo'n soort artiesten altijd in de studio. Heeft wel eens moeite met het krijgen van content, zeg maar live artiesten van Noorderwien. Of dit het verzeld? Dat klinkt heel eigenwijs, maar ik van de week nog een beetje zagrijnig, omdat ik te volle ombod had. Ja. En kind net kwijt. Dus ik mag het net wel, want dan ga ik de burn-out. Ja. Ik ben 4 week. Ja. Ik mag net nog meer Noorderwiens meid. Nee. Maar qua ombod, kijk, ik zoek wel 12 trein Noorderwiens in de weekendmeidje kennen. Goed, Dat doe ik nog wel met het radioprogramma. Ja. Maar dat is plaatsje draaierij, zeg ik altijd. ja. Maar zo'n programma wat ik op televisie doe, ja, ik zoek wel 12 trein in de weekend. Ja, wees. Maar het is net alleen een Friestalig, hè? Hebben we dan heel soort orengenres. Ja. En ik had nou dan acts van Boeten de Profetie Ja, erbij. wees. Ja. Maar ja, dat is ik Friesland. Ja. Heb ik een pro acts die hier optreden. Ja, tuurlijk. Dus tuurlijk. Ja. Nee. 10 te kwart. Dan heeft Rond het, te kwart. ja. Want wat heb ik me afvragen? Binnen er oren, ja, dat maken ze dan verleid dan op voor televisie. Maar binnen er oren radiostations in Nederland die het eigenlijk zo'n soort format hebben. Als Noorderwind Live. Kist je daar wat van heugen? Ik zeg altijd helaas, en dat meen ik van uit de grond van mijn hart als muziekliefhebber. Helaas is Noorderwind Live een uniek programma. Ja, geworden. En wel, normaal hè? gesproken wil iedereen wel iets unieks meidje. Ja. Maar in dit geval vind ik het net leuk. Ja. Want er winnen best wel wat programma's die enigszins te vergelijken weer met live muziek. Ja. En dat je krijgt even wat verder in een plaatje te draaien. Rijnmond hier met een goed tof programma. RTV Oost had het zitten. Ja. Maar eigenlijk bij alle regionale omroepen, maar ik landelijk wel. Maar singer-songwriters live in de studio. Ja. Nou, die hoek die net te vertellen, denk ik. Ja. En dat is hartstikke gebeurd. Ja, het is al een beetje sneuvelen, hè? Ja, en de programma's die er nog binnen. Ik bijvoorbeeld zaterdag als de Radio 2 nog Spijkers met Kop. Ja. Dat is Londen. Ja. Maar weet je wat, die had zo weinig groente. Ja. Dak om locatie. Heel toevallig lijst niet een nummer mocht spelen. Ja. Maar voor de rest zitten daar de Ja, Smeeuwers en Ja, de natuurlijk, dan krijg je dat, hè? Ja. Dus van jong talent, onbekende acts. Helaas, en dat zie ik echt op de ocht, is Noorderwind daar uniek in. Ja, weet nou heeft het door jong talent, maar dat is ondertussen weer de 50. Ja. Hoe is de toekomst van Noorderwind / Noorderwind Live, Willem? Nou, ik stel al vaak bij de directie hier rond aan van jongens, het kan eigenlijk een keer gebeurd wezen. Maar wij net als denken dat ik heel langzaam hoor, dan zie je een inwerkje. Ja. En daar kunnen we de titel van nemen. Ja, Ik ben nog net van plan om oer te gaan. Nee. Maar voor mij maak ik wel een rol over een periode. Dat is die een nice die haast. En die is dan heel langzaam wat meer presentatie juist. Ja, wees. En dan wil ik wel op de achtergrond nog wat trok knoeien. Dus, want ik heb wel een netwerk Ja. wat heel breed is. Ja, wees. En dus ik begin wel zo'n stadion hier op de door te klappen van maar we daar net als om denken. Maar ja, weet je, uiteindelijk gaat het altijd om yield. Ja. Maar dat je iemand erbij haal je. Ja, kost ik weer zin. Dat kost weer zin. Ja, weet. En heel want ik vind het feit dat Noorderwind besteedt een compliment van Omroep Friesland. Ja. Dat vind ik echt. Ja. Het is nooit genoeg. Nee. Ik ben rupsje nooit genoeg. Nee. Maar dat viert we wel eens. Ja, maar dit is wel zo wat mogelijk. En nou, om eventjes op die generatie weer op te komen. Ik je daar vragen van, om dat toch, ik ben prijswinnaar is. Wat zou het nou op dit moment, we dit item gewonnen hebben, van noemer jaren later en nog hier staat kwartlien, 2 generaties bij elkaar. Harm van der Meer en Roel Slofstra. En daar heeft er wat een nummer voor u zat op dit plak. Ja. Kist dat motiveren? Ja, nou ja, Harm van der Meer is een jongen uit Burgen bij. Ja. Had net een grote fanbase, brengt net grote cd's uit, zit geen platenmaatschappij achter, doet geen grote optredens. Maar daar had ik heel direct contact mee. Dan hebt er minder, had er weer een nummer maken. Ja. En dan gaat het toen Stjonkfabriek in Samar. Ja. En dan rapt er dit. Ja. Hij rapt nog met zijn eigen gitaar erbij. Ja. Dat is ook net zo vaak Nee, in nee, de is net hiphopwereld. zo. Nee. Dus ik vind het wel een echte Fries. Ja. Dat alles in het Fries. Ja. En Roel Slofstra is natuurlijk de oertroebedoer. Ja. En die haal koor troffen. Harm, mooi verhaal over die moet gitaar spelen leren. En die had contact zocht met Roel net vanwege gearwerkje, maar om te vreden, wat vind je ook van mijn gitaarspel? Want Roel joeg altijd gitaarles. Ja, het is heel helemaal lang. En toch dat gitaarlesverhaal kwam de man met elkaar in contact. En toen de waarde Harm, Roel de Vereniging zei, zijn nummer met je bij. Ja. En dat is slagen. Ja. En toen appte Harm mij, toen had ik dat nummer een paar keer gedraaid op de radio. Knap, die draaibaar ik. Ja. En toen zei ik, ja jongens, maar zoals toen Roel Safir krijgen om hem nog eens weer in de studio te krijgen. Roel is op leeftijd, jou met een beetje del. Ja. Dus ik denk, dan hoor ik net met Roel te dram. Nee. Dan doe ik het via Harm. Ja, wees.
En Roel zei, ik kom mee. Nou, geweldig. dan gaan we daarom Ja, plant. ja. En toen stien ineens Roel en Harm bij mij in de studio. Prachtig. Maar dat kreeg wel in Piekenveld. Ja, en als je dan hashtag generaties bij elkaar Ja. die elkaar bevrucht. En die ja. de zin nog niet in. Zit Ja. de lol in. Ja, schitterend. Ja. Schitterend verhaal. Nou, dan was dat noemen maar hetzelfde in oorkunde wel. Wat was nou eerder was. De bizze. Roel Slofstra en Harm van der Meer in Noorderwiel Live. De oertroepadoer en de eerste Friese rapper. Een nuivere combinatie, ik krijg zuiver inspiratie. Het idee van een gearworking kwam in mij op. Roel is cool, misschien kan ik hem interesseren van hip-hop. De taal van de stritten, wanneer me het spitten. En wie mij graag witte litten, in welke regio we zitten. Een collabo zoekt wat wijzer, ja het lieke me machtig. Men is nooit te oud van wat nice, al ben je in de 80. Dat weer wel even wennen, dat zanverneemde rapper mij bellen om te gerren een rap op touw te zetten. Wordt van mij natuurlijk nee weer, want rap is mij vreemd. Maar waar witsel het slagje, al had het je het weer ruimt. Hij zei, kom maar del, ik zeg geen ja en geen nee. Ik werk je net maar elke niet en ik kies daar iets van oké. En gang naar de troubadour. Fantastisch om deze beide mannen in de Noorderwind-studio om te treffen. Ja, dan wil je echt wel even grutskop hoor. Dat nou ja, voor ook krijgen. Harm had het zelf regelen. Harm van der Meer en Roel Slofstra. En het verhaal van de oer-troubadour. En ja, we draaien het omdat we bij de Bandlefprijs het verhaal proberen te vertellen van vooral Friestalige muziek. Het stiepje ervan vanuit de provincie. Dat verhaal al wel even mij kregen, Beert. Ja, en gelukkig, het leeft nog steeds wel in dat Friestalige muziek. Ja, het leeft nog. De Friestalige muziek leeft als een hit. Verbaast je dat wel eens? We zijn 2024. Ik nou even op die programma rond te komen. Alle keren binnen we naar opname. Alle keren willen we naar willen inspireren om het ik weer in het Fries te doen. En daar wil ik nog even maar verder gaan. Want je na Noorderwind Live, de Bernlefprijs in 2016, naar de organisatie van het Liedfestival. Daar heb ik zelf jarenlang maar een niks geweest. Maar Lied, dat heb ik in vorige aflevering van Noorderwind wel eens verteld. Maar nevens de jury van Doek, dus 2016, zwaar het lied voor een groot publiek, voor de Friese muziek. En ik internationaal. Nou, dan heeft de component Lied internationaal verzeld. En Melissa Pander, en dan wil ik even mijn grote staat me heen, die won de jongste editie van Lied vorig jaar, 2023. En mocht om die reden meedoen aan het allereerste Regio Songfestival in Utrecht. En bij dat festival was zij 5e. En er is ondertussen bekend worden dat het volgende aflevering van het Regio Festival terug L1 in Maastricht organiseren wordt. Dus dat gaat ik weer mooi terug in 2024. En dat gaat dan ik weer de winnaar van Lied 2024 heen. Maar Melissa Pander die bracht het Friese poplied dus voortendadelijk al de provincie grenzen oer. En ze deed dat met dit onstekkelijke nummer. Voorbij. Zeg een leuke jongen, mooie witte wist al best. Ik weet nou al hoe dit hassen gaat. Ik ben krijg bekomen jongen, hoe dat ik dit morgen nog wist. Maar door die verjet ik oude tijd. Is het al Safir? Wow, nooit het om mij. Of gaat dit moment eraf voorbij? En het doe en ik net even verkeerde keer. Maar kust me blij, ik wil dat ze doen, zus ja voor mij. En dat het hier dan stopt, kom dan maar bij mij stil. Melissa Pander, het nummer voorbij. Mooi radionummer, maak erbij zitten en ze won Lied ermee. En ze ging ik mee naar het Regio Festival. Had ze net won, maar ze won pro de complimenten maak zitten. En dat ik al in die prachtige, mooie Friese taal. Want laten we één ding duidelijk wijzen, vind ik in ieder geval Beert. Die Friese taal leert hem wel degelijk voor popmuziek. Ja, dit is zangerig. Ja, Het is qua klanken. Ja, pas goed. Zie wat de Friese taal bij een hele soort oortaal vaarheid is dat er een soort meerklanken in zitten. Hè? Dus diftong, twaloen, ik-trialoen en zo wat in. En dat is zelf is dat al muzikaal. Maar als nou dit nummer van Melissa Pander heeft Willem, dan op het stuk, daar heeft het dan over, maar op het stuk van het Fries is er de griff nog wat wens de boeken denk ik dan, want wat daar heeft het lied 2023 in Neushoorn mooi presenteren. En stroffelig stonden we ook zaken als
leuke jongen werd. Ik van zei zo nog, ik keer dat net crazy jongen weer. Wie sto best, zo dat net waar sto best wijzen maar. Stopt, zo dat net stoppen wijzen maar, of ophouden. Laatste. Zonder die thee het eigenlijk niet uitspreken. Hoe just ook dat soort, nog dat soort dingen afstuurte ook dat maar die muzikale het gewoon oer. Nou, ik zie er altijd heel dubbel in. Oh. Ik heb 2 kanten. Ja? Soms, dat ik al. Ja. Somtien. Ja. Somtien erger ik me erover. Lietse dingetjes, ben ik bij mij de eens. Maar dat zei ik een beetje van hoe is die taal zelf broekst. Ja. Aan de andere kant denk ik, het is ik van alle tijden in die popmuziek. Ja. Ja. Zolang die popmuziek bestaat, dan ik ook klagen over het Engels, over het Nederlands en ook over het Fries. Ja. Dat die smarige jonge band en de rock'n'roll, die punkers en die doggen maar wat. Dus, maar dat had ik een beetje kijken hoe ik naar popmuziek zocht. Ja, Popmuziek is voor mij de meest democratische kunstvorm die er is. Ja, wees. Deed mij alles. Ja. De slechtste drummer aller tijden wezen. Ja. Maar het minste drumstel ooit. Of desnoods gisteren op weet ik wat, ton dozen. Ja. Als het oerkomt bij het publiek, dan ben je winnaar. Ja, weet ik. Dat is een beetje de essentie van mij voor popmuziek. Ja. Dus, ik steen daar altijd dubbel in. Je toch maar goed was. Ja. Maar dan zet je in oor. Ja. Al dost alles fout. Ja. Als toen in die feesttent of in die zaal of in die kelder de meesten op een kop krijgt. Ja. Dan ja, nee, ik ben er helemaal... Snap je? Dus ik sta altijd heel dubbel in. En het grote publiek heeft vaak hetzelfde niveau qua taal als dit via een artiest in de en hoe later op de avond ben je. Ja, dat is ik. Dan is het alles. Maar ik weet nog wel... Maar ik steen heel wat ik heel belangrijk vind is in de popmuziek de ultieme vrijheid. Ja. Maar... praat je daarmee goed dat je de taal net goed broekt. En daar zit die dubbelheid voor mij. Ik ben wel voor het gave broeken van Fries, maar ik ben echt net gave. Nee, dat is... Dus waar ben ik om te zeggen? Ja. Maar ik ben wel blij dat er... En dat bedoel ik nou echt oprecht. Ja. Ik ben blij dat het Beert Oosterhavens binnen. Die ze nou nog zeggen, maar Sas wordt ook man. Nou ja, je wist wat dat vind ik wel nodig. Ja, wat mijn handicap is dat ik jarenlang een schoolmaster geweest heb. Ja. En later bij de Friese Academie werken. En ik zie een collega, Philippus Breuker, ondertussen al lang maar emeritaat. Mierkes is dan in het Fries. Van Bozem. En Philippus die had eens een keer in de jury van Religiosumaprijs zitten. En toen hier ik alle 100 teksten onderregen die net geen Fries vinden. En dan zeiden ze daarbij in het juryrapport: van zulke ladderigers is anonimiteit een zegen. het punt waar heel veel van die popartiesten verteld is dat ze maar een naam en taannamen er stingen. Maar hij zei er ook wat bij van maar aan de andere kant dat die slachtige Fries van jou de dag, dat had ik wat authentieks. En dat is dan een beetje bij vertellen. Dat had ik wel wat. Ja. Hey, maar ik vind aan de andere kant, als een taal in stonden hadden, was dan maar wel bezeker had een goede gegeven worden binnen om dan ik te broeken. En Melissa Panders was een heel jong vanke. Ja. Die had ik een hele leerskwal te geven wat dat Fries kon belangrijk. Ja. Maar dat leed onverleid dat het vestje dat ze de lied 2023 en we woonden het voorbij een prachtig vestje. En dat hebben we nou weer erg leed. Ja, en nogmaals, en wat ik vind, we hebben Beert Oosterhaven nodig die zei, dit binnen de regeltjes van de taal. Ja. En we hebben jonge mensen nodig om die taal weer verder te brengen. Ja, wees. En dat moet net los van elkaar komen te staan. De mij best een soort 0 lijnen steen van dit is gay Fries. Ja. En dat is wel de basis. En zo'n leerproces weet ik van hoop je dat Melissa Pander dat nou ik terugmaakt. Dat heb ik zo als Jaap Lauwers en Pieter Wilkens terugmaatje maken. Nou ja, hoe geef je reboelie in het begin? Nou ja, daarom. Dus als in Friese situaties dan krijg je net fatsoenlijk onderwijs in de eigen taal, dan mag het vaak nooit in 20 oppakken en dan mag nog die slag nog eens even maken. Maar ik bedoel bij het ene keer net zonder het oren. Nee, dat ben ik helemaal niet. En iemand die het wil om mijn verhaal wat verder op te pakken. Een soort in het Fries toch? Dat is Sea, Arnold de Boer. En die kreeg in 2017 de Bernlefprijs. En die werd opvolger terug Kjeld in 2018. En doen we in 2019 de bar onder band van Wiebe Kaspers, die het nou dan Kasper heet. En dus Wiebe die kreeg in 2019 de Bernlefprijs. Utrecht bij al die andere prijzen in het kader van de Utrechtserij van Stichting Frieslandpop.
En ze Wiebe, dat wie verzeld de band van, want hij heet dus nou Kasper, van Wiebe Kaspers uit Jorwert. En hij maakt het even de jury, en nou citeer ik even, progressieve popmuziek bij Engels en Friestalige teksten. En van die laatste nog een voorbeeld dat afkomstig is van het album Delta uit 2017. En dat is een duet met Wiebe zijn grote vriend en mentor, kist ik wel zeggen, Siep van der Ploeg van de Kast. En dat nummer het als titel Sjocht Lucht. Joet, net heel, maar goed, razen uit jouw lood. En jij dient drimmen, hij kent die eigen wijn vrede in, steen in het lucht, want ik geloof in dat. Ik zoek het jacht, ik zoek het wijn, ik geloof in dat. Ik zoek het jacht, ik zoek het die soldaat verrooien, het leven ligt het zin. Het antwoord op die vragen, het verlies en het gewin. Is nog maar denken, als zit het Sjocht Jocht, Wiebe Kaspers. Gaat hij als artiest in ieder geval terug leven als Kaspar. En in dit geval featuring, goed Friesk, Siep van der Ploeg. Een mooie opname. En nogmaals, het had alles te krijgen bij het thema verjuwd. En dat is de Bernlef-prijs. Dat is stadion naar de laatste Bernlef-prijs-winnaar gaan. Ja, er zullen de komende jaren meer bij komen. Maar in ieder geval de meest recente. Beert Oosterhaven. Maar ik hoop wel een beetje dat de prijs nog een beetje bestaan blijft. Ja, dat is ik zei. Wij wisten al wat aandoen. En daar hebben we dus nooit contact in dit programma van Noorderwien over de Bernlef-prijs. In de coronajaren 2020 tot en met 2022 toen kregen de stichting iPop en de band Dokkumer Locatie ik nog een Bernlef-prijs. Dat is er door heel wat ondersnijd, omdat de hele culturele leven zo'n beetje stil lag. En vorig jaar, dus 2023, kreeg Nienke Laverman de prijs Takent, het aan het begin van dit programma ik al zei, voor haar hele Friestalig oeuvre. En ja, ik al zei aan het begin van dit programma, er is amper rugbaarheid aan jong en dat is eeuwig schande, want zat ik het bestuur in de Bernlef-prijs na goed 20 jaar, dus van 2012 besteed er. Het zuurtje bij de jaarlijkse popboodschappen van Friesland Pop worden en dat is eigenlijk schande. Van het begin had het niet de bedoeling geweest van de initiatiefneemster Kobi Laastra en oren die er maar niks weer om het die kant uitgaan te laten. En om Nienke Laverman, is geweldige ambassadrice voor de Friestalige, ik neem het maar kleinkunst, nou toch nog een beetje ruchten van besluiten wij deze Noorderwien, maar werd zo'n geweldig mooi lied van haar. En het is afkomstig van de CD De Maisvrouw uit 2006 en het had als titel De Witte Moine. Dank je wel, Beert. Graag gedaan. Is het blind voor het witte ruut? Hoe griezelig wit is het blind voor het witte ruut? Hoe zou ik nou sliepen trainen van neus? Het is te laat en ik had een moeder meer. Op het kind, hoe griezelig wit is deze moande. In de 12